Directeur Geert-Jan van der Snoek stapt oer van de noordelijke dagbladcombinatie naar de Telegraaf. Dat meldt het Financieel Dagblad. De NDC is eigenaar van de Ljouwerterkranten, het Fries Dagblad en het Dagblad van het Noorden. Wat het budget voor de kranten is net wis. Joen is er een geerkomste voor het personeel. Cambuur-trainer Dwight Lodewegers is juster opstapt, trots de reboelje oer zijn vertrek naar SC Heerenveen. Een groep supporters bestwarmen juster de stekken en de haatingong van het Cambuurstadion. De trainer zei dat hij voortgiet in het belang van het eerste elftal. Na Skilge giet ik Vlieland net akkoord met de bezuinigingsplannen van rederij Doeksen. Liek als een judde kaartje voor een oertocht. Burgemeester Ella Schat vindt dat Vlieland het troffen wordt, wilst het eiland geen partij is in de Veerboterstriet. De oud-bestuursvoorzitter van de Dokkumer Zwartgroep Passana, Christian Krappel, had bij zijn afskiën in 2012 goed €250.000 meekregen. Dat zit in het ierverslag. Ziekenhuis de Sionsberg zie het doe in Zwierwaar. Na het vertrek van Krappel is het ziekenhuis fuseren met Nijsmellingen in Drachten. Joen en vannacht is er ook weer kans op mist. Het wordt zo'n graden. Morgen heel bewolkt en zinnen, een zwakke eerste wind en de temperatuur rint op naar 20 graden.